Kijk eens. Wat bijzonder, hè? Ik zag zijn staartje. Oh, Bloem is een mama. Ik zag ook haar staartje. Oh, wat lief. Kijk, er zit nog iets onder. Bloem, mag ik even kijken? Bloem vindt het allemaal goed. Kijk eens. Kijken, mama. Kijken. Ik laat het straks zien. We moeten het nu filmen. Je kan bijna niet zien. Ze heeft zoveel haar. Bloempje, wat schattig. En Bloem vindt het helemaal niet erg dat we ernaast zitten. Schattig. De hele tijd. Kijk. Je ziet het bijna niet, het kleine frutteltje. Hoe weet Bloem nou dat ze dat moet doen, hè? Ze bouwt je vlooien eruit. Ze heeft nog geen vlooien, denk ik. Oh, wat een murmeltje. Ik weet helemaal niet hoeveel er nou zijn. Dat is niet zo goed idee. Misschien zijn er toch wel 2. Ja, ik had ook dat idee. Ik kan bijna niet zien. Bloempje, laat eens zien.